Deze keer in de Lighthouse heb ik Minneke de Tije te gast. Minneke werkt voor ChangeLab, waar zij bedrijven helpen change door te voeren in organisaties, maar dan op een goede manier. Specifiek vandaag gaan we het eens hebben over de developer velocity. Welkom Minneke in de Lighthouse. Merci. Wat vind je ervan? Leuk, hè? Ik ben blij om hier te zijn. Okay. Eindelijk op vakantie, heb ik het gevoel. Ah, mooi, leuk. Ja, we hebben een mooie setting aan het strand. Hè. Ja. Jij werkt bij de ChangeLab. Op jullie website las ik, jullie maken change easy. Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, change is moeilijk, hè? Absoluut. De eerste reactie van mensen op change is eigenlijk altijd weerstand. Tenzij dat ze u gaan vertellen dat ze u meer gaan betalen, maar als je een goed gevoel hebt, dan moet u toch ook de vraag stellen waarom dat ze u meer gaan betalen. Ja. Dus dat is eigenlijk heel natuurlijk dat mensen in de weerstand gaan. Maar het is heel belangrijk om te gaan kijken van oké, hoe gaan we mensen door een verandering leiden en begeleiden? Mm-hmm. En dat begint eigenlijk bovenaf. Waar willen we als organisatie naartoe? Waar gaan we voor? En als al die neuzen in dezelfde richting staan, dan kan je eigenlijk maar een gevoel van awareness gaan creëren rond de noodzaak van de verandering. Mm-hmm. Dat betekent eigenlijk dat je ervoor zorgt dat die boodschap dat die binnen de organisatie geweten is. Dat mensen weten waarom dat je gaat veranderen. En vaak stopt het daar bij veel bedrijven. Maar we hebben toch verteld dat we gaan veranderen en dat is voor het goed van de organisatie. Dus ja, ze moeten mee, de mensen. Nee. Ja. Dat werkt niet. Nee, dat werkt niet. Want uiteindelijk, mensen zullen vaak wel begrijpen waarom er iets moet veranderen. Maar dat wil niet zeggen dat zij mee zijn. Dat wil niet zeggen dat zij persoonlijk zin hebben om daarin mee te werken. Ja, klopt. Want ook al snappen mensen het nut van een verandering voor een organisatie, dan nog op individueel niveau betekent dat wel, ja, maar ik moet mijn werk gaan veranderen of ik moet op een andere manier iets gaan doen. Ik moet op een andere plek gaan zitten. En dat is veranderen, en dat is veranderen op individueel niveau. En daar moet je ook doorheen. Ja, dan krijg je die weerstand die dan altijd weer naar boven komt natuurlijk. Ja. Des mensen natuurlijk. Ja. Heel natuurlijk. Dus echt niet als je weerstand merkt in je organisatie, moet je zeggen van zeg, die van ons, die doen moeilijk. Ja. Nee, iedereen heeft dat. Dat is een hele natuurlijke reactie. Ja, dus ik denk inderdaad, zoals je het zegt, het moet van bovenaf enerzijds komen, maar er is ook een stukje dat onderaan natuurlijk leeft, uiteraard. Heel specifiek naar die developer velocity, hè, dat is een studie die blijkbaar gebeurd is. Die gaat dan meer naar de ontwikkelaarsgemeenschap, kan ik dat zo zeggen? Ja, dus er is nu een studie van Microsoft over developer velocity. Zij zijn eigenlijk gaan onderzoeken... ik moet misschien 1 stapje terugnemen. Blijkt dat softwareontwikkeling steeds belangrijker wordt voor organisaties. En dat organisaties die eigenlijk van oudsher niet met softwareontwikkeling bezig waren, dat die dat nu wel moeten gaan doen. Het onderzoek specifiek gaat over de banksector en gaat over de kleinhandel, detailhandel. Ja, natuurlijk, online verkopen, online bankieren, dat kun je eigenlijk niet meer wegdenken. Ja. En daar hoort natuurlijk ook een deel softwareontwikkeling bij. En dat maakt dat er veel meer spelers op de markt zijn die op zoek zijn naar ontwikkeltalent. Juist, ja. Klopt. Goed voor de developers, want er is veel werk en veel keuze. Absoluut, ja. Maar voor de bedrijven betekent dat wel dat zij de juiste mensen moeten kunnen vastkrijgen. Juist, ja. Microsoft is dus een onderzoek beginnen doen van oké, hoe zorgen die organisaties ervoor dat ze goed zijn in dat software ontwikkelen? En dat heeft aan de ene kant te maken met de juiste mensen op de juiste plaats, maar dat gaat eigenlijk veel verder dan dat. Mm-hmm. En dat is waar dit onderzoek over gaat, is om te kijken van welke elementen hebben een rol gespeeld bij spelers die het heel goed doen op dit vlak, om hoog te scoren op die snelheid van ontwikkelen, zoals ze dat dan noemen. Oké. En dan krijg je met dat developer velocity, of uit die studie krijg je een soort model, vermoed ik dan, dat je kan gebruiken om beter te worden? Ja, dus ze zeggen natuurlijk wel, elk bedrijf heeft zijn eigenheid en zijn eigen specialiteiten. Maar ze proberen daar toch een aantal lessons learned uit te trekken voor de banksector, voor de detailhandelsector, maar dat je ook zou extra kunnen extraponeren naar andere sectoren toe. Ja. En eigenlijk wat blijkt uit dat onderzoek, je denkt dan in eerste instantie, ik heb de juiste mensen nodig met de juiste tools en we zijn vertrokken. Juist, ja. Nee. Niet juist. Ja, juist en niet juist. Want eigenlijk waar zij achter zijn gekomen door hun onderzoek, is dat het een vrij ingrijpende verandering is die een organisatie moet doormaken. Nu,
Sommige organisaties hebben misschien het geluk om van nature zo te zijn gegroeid, maar bij de meeste organisaties gaat dat echt wel een mindswitch nodig zijn om tot zeg maar, die optimale setting te komen voor die developers. Oké. Is dat dan... Ik vermoed dat er dan een link is naar zo dat zogenaamde agile en business agility en dat soort dingen die je wel tegenkomt hier deze dagen. Dus een van de dingen dat naar voren kwam uit de studie was dat agile manier van werken, dat een van de succesfactoren is. Maar als je je team wil doen omschakelen naar agile manier van werken, dan moet je ze niet alleen de principes aanleren van agile, maar je moet ook zorgen dat ze persoonlijk door die verandering gaan en dat die organisatie dat agile helemaal omarmt en daarmee weg is. En daarom dat het belangrijk is om ook in te zetten op changebegeleiding in zo'n geval. Ja. En dus een agile manier van werken, dat is al een vette kluif om vast te pakken natuurlijk. Zijn er dan ook zo andere aanpassingspunten dat je zegt van ja, die zou ik toch ook moeten vastpakken om mijn developer velocity omhoog te krijgen? Ja. Wat blijkt bijvoorbeeld uit de studie is dat ze heel erg inzetten op een koppeling van de business aan de IT. En dat is misschien een evolutie die we sowieso wel zien. Waar IT een soort ondersteunend uitvoerende, ik zeg het nu een beetje zwart-wit, om het wat duidelijker te stellen, ondersteunend uitvoerend, zien we dat IT langzamerhand steeds meer richting kader gaat en dat IT een steeds belangrijkere rol binnen de business krijgt toebedeeld, juist vanwege wat IT kan betekenen. Juist, ja. En hier dus ook, hier zeggen ze van, dat ontwikkelen, dat is geen IT-aangelegenheid, dat is niks technisch wat het IT-team moet doen. Nee, dit is eigenlijk totaal gelinkt aan waar wij met onze business naartoe willen. En dus moeten we business en IT, en het is al gek dat je eigenlijk zegt business en IT, want het hoort helemaal samen, moeten samenwerken aan die producten. En dat betekent ook dat je geen IT-team meer hebt dat aan die softwareontwikkeling gaat doen, maar je gaat een soort transversaal team maken, waarin dat je ook de mensen die uiteindelijk daar iets mee moeten gaan doen, daarbij betrekt. Ja, dat is dan eigenlijk weer die silo's waar dan vaak over gepraat wordt, die afbreken en eigenlijk IT een beetje verweven, zal ik maar zeggen, doorheen je organisatie. Ja. En je krijgt dus multidisciplinaire teams. Juist, ja, absoluut. Ik begin de link te leggen. Ja. Nu, ik kan me wel inbeelden, we hebben allemaal te maken gehad met de huidige pandemie. Organisaties hebben daar ook op moeten reageren, zichzelf voor een deel ook moeten heruitvinden zelfs. Zijn daar dan ook rekeningen mee gehouden in die studie? Of zijn er dingen dat je dan zegt van ja, bovenop die studie zou ik rekening houden met de new normal, zou ik het nu maar noemen. Gaan we ook moeten vastnemen? Wat bijvoorbeeld uit die studie bleek, is dat bijvoorbeeld werken op afstand, dat ook een van de succesfactoren was. En je denkt momenteel nu van werken op afstand, dat doen we allemaal sinds... hetgene waar we het niet meer over willen hebben. Maar we moeten af en toe wel. Maar het is niet zo, omdat we allemaal gedwongen zijn om te gaan werken op afstand, dat dat ook betekent dat dat een verandering is die bestendigd is. Voilà, Op een gegeven moment gaan die kantoorpoorten terug open. Aan de ene kant zien we de voordelen van thuiswerken. Aan de andere kant merk je het ook links en rechts mensen die zeggen van... Ik heb zin in om terug eens rond het koffieapparaat te zijn. Ik heb zin om het traject van mijn werk naar mijn huis, om dat werk te kunnen afsluiten. Maar er zijn ook mensen die zeggen, maar dat is hier dan gedaan en dan ga ik terug naar kantoor. Thuiswerken is die drempel, die horde, die hebben we zeker genomen. In de zin van, voor veel bedrijven leek het onmogelijk. Ja, dat het onmogelijk is, dat is al het tegendeel is bij veel bedrijven bewezen. En dus die deur is opengezet. Maar er gaan wel keuzes gemaakt moeten worden. Wat willen we na deze situatie? Er gaan veel stemmen op voor een soort hybride werken. Maar uiteindelijk is het dan pas, wanneer je niet meer die externe druk hebt van de pandemie, dat je die verandering kunt gaan verankeren. Dus ook daar gaan we nog moeten inzetten. Echt het bestendigen en inbouwen en structureel inbouwen. En nu voelt het voor sommige mensen als een externe dwang aan en niet iets als wat hun keuze is of waar ze voor gaan. Klopt. Oké, heel wat werk op de plank, zou ik zeggen, voor toch wat organisaties. En heel veel die inderdaad die development spier aan het kweken zijn en op een goede manier willen kweken. Stel, ik wil daar nu mijn eerste stappen in gaan zetten en ik zeg, Minneke, ik ga aan mijn developer velocity werken. Wat zou nu mijn eerste stap zijn? Mij bellen? Nee. Ja, dat zou de eerste stap zijn. Dat zou de tweede stap zijn.
Nee, ik denk dat je sowieso met je kader moet gaan kijken van waar willen we naartoe? Wat zijn onze doelen? Wat is onze visie? Waar willen we gaan? Is dat effectief een digitale strategie waar je in gaat zetten op softwareontwikkeling? Nou, dan zou ik je aanraden, lees absoluut een keer die studie. Is zeer bevattelijk. En je geeft je echt wel aanknopingspunten. Bekijk dan binnen jouw organisatie waar jullie nog niet voldoen aan de vereisten die daar gesteld worden en aan de dingen waar je wel aan wil voldoen. Want ja, je kunt wel voor perfectie gaan, maar perfectie is soms een illusie. Ja. En ga dan kijken hoeveel van de dingen die je moet veranderen. Kunnen we dat zelf? Hebben we daar begeleiding nodig? Is die kennis in huis? Moeten we die ergens gaan halen? Ja. Maar vergeet alsjeblieft niet om in te zetten op je mensen. En met inzetten op je mensen bedoel ik, hou er rekening mee dat veel van die dingen die daarin staan echt een andere instelling en een andere werkwijze van je mensen verwachten. En hoe beter je dat begeleidt, hoe sneller je door je veranderingsproces gaat gaan, hoe minder geld je er uiteindelijk aan gaat geven. Ja. En ook hoe meer verankerd het is binnen je organisatie. Dus uiteindelijk komt het dan toch op ROI neer en dat betekent gewoon die investering gaat meer renderen. Ja, juist. Ja. En dat wil iedere beslissingsnemer en leider. Ja. Oké, dus change is niet gemakkelijk, maar het is aan ons om het zo gemakkelijk mogelijk te maken. We doen ons best om het makkelijker te maken. Dankjewel, Minneke. Ik heb veel bijgeleerd en dit was zeer interessant in The Lighthouse.